Meneer Uithaag, brand in het gemeentehuis. Ja, een meterkast die vlam heeft gevat. Hele domme pech. Tijdens het tellen van de stemmen. Dat is een hele ongelukkige samenloop van omstandigheden. Gelukkig zijn de stembiljetten en alles wat erbij hoort veiliggesteld. Hoe is het met de mensen die geteld hebben? Met iedereen is het goed. Er zijn gelukkig geen persoonlijke slachtoffers. En morgenochtend gaan we kijken hoe we de verkiezingen en de uitslag zorgvuldig kunnen afronden. En gaan we ook kijken hoe en of we het pand kunnen opstarten voor onze inwoners en onze medewerkers. Kunt u wel iets vertellen over de schade? Heeft u dat zelf kunnen zien? Nee, daar heb ik nog geen beelden van gezien. Maar wat betreft de meterkast, dus dat is altijd even de vraag hoe snel de systemen weer opgestart kunnen worden. We moeten natuurlijk zorgen dat de elektriciteit weer op kan op het pand. Dat is even de grote uitdaging nu. U zegt de stemmen die zijn allemaal veiliggesteld. Ja, er is niets verloren gegaan, dat is veiliggesteld. En dat is het allerbelangrijkste in deze tijd. De zorgvuldigheid van de verkiezingen en het vertrouwen dat mensen daarin moeten hebben. Dus vandaar dat we hebben gezegd, dat gaan we als eerste gewoon helemaal veiligstellen. En dat is gelukkig. De mensen in Tellen waren flink geschrokken? Ja, want er is wel eens een ontruimingsoefening. Maar dat was wel eventjes even schrikken. En dit was echt ook wel een terechte brandmelding. Gelukkig heeft ons brandmeldingssysteem ook goed gewerkt. En de BV'ers? En de BV'ers vervolgens ook, ja.